Ben ik vrij.
is tot u, openbaar aan ons uw heerlijkheid. Vul dit huis met uw glorie, vul dit huis met uw glorie, vul dit huis met uw aanwezigheid. Want alles is door u, en alles is tot u, openbaar aan ons uw heerlijkheid. Heilig, heilig, heilig is de Heer. Jezus is koning, breng hulde, vrede en lief. Vul dit huis met uw glorie, vul dit huis met uw glorie, vul dit huis met uw aanwezigheid. Want alles is door u, en alles is tot u, openbaar aan ons uw heerlijkheid. Heilig, heilig, heilig is de Heer. Jezus is koning, breng hulde,
Een hele goede avond. Het is nu precies 16 minuten over 7 in de avond. Vandaag is donderdagavond, 23 april. En dit is de allereerste editie van Hoop en Zegen, onze nieuwe Nederlandstalige programma. We wensen u veel kijk- en luisterplezier toe. En we vragen u ook om uw hart vanavond te openen. Om te ontvangen van onze lieve Heer. Want onze lieve Heer die heeft heel veel goeds voor u gereserveerd. Voor deze avond. Open uw hart. En vergezel ons op dit platform. Tot 9 uur Nederlandse tijd. Waarin wij samen, u en ik, eer en glorie gaan brengen aan de naam boven alle namen, de naam van Jezus Christus. Zoals u zult merken is het gebruikelijk dat wij het programma altijd na ongeveer een kwartier, net als onze andere programma's, openen in gebed. Ga met me mee in Gods aanwezigheid, met een open hart. En bid met me mee. U mag mij mijn woorden nazeggen of u mag ook luisteren naar wat ik zeg in volle geloof, in volle overtuiging. We gaan voor Gods troon en we danken Hem voor deze hele mooie dag. Heer, we danken u voor deze mooie dag dat u ons heeft geschonken. Dank voor alles wat u tot nu toe heeft gedaan. Alle zegeningen. De zegeningen die zichtbaar zijn. Die onzichtbaar zijn. De kleine en de grote zegeningen. We danken u ook voor alles wat u op dit moment doet. En we danken u bij voorbaat voor al die mooie werken. Die u de komende tijd in onze levens gaat verrichten. We vragen u om wijsheid, om dat goede te doen, om datgene te beslissen in al ons doen en laten, dat ons dichter bij u brengt. En we vragen u ook uw genade voor al die mensen die op dit moment nog dwalen in duisternis. Wilt u uw handen naar hen uitstrekken en ze bij de hand nemen en naar u toe trekt, brengt ze in het volle licht, zodat ze kunnen ervaren uw liefde, uw goedheid en uw grootsheid. Dat ze kunnen ervaren wat het betekent om uw liefde te mogen ervaren. Dit vragen wij in Jezus' naam. Amen en amen. En we danken ook onze Heer voor de mogelijkheid om dit programma vanavond tot u te kunnen brengen. En we doen deze uitzending niet voor onze eigen glorie, maar 100% voor zijn eer en zijn glorie. Welkom bij Hoop en Zegen. Dit is de editie van donderdag 23 april.
mezelf vergeten en onderwerpen aan uw voeten, Heer. Want op die manier weet ik zeker dat ik u behaag, o Heer. Help mij mezelf vergeten en onderwerpen aan uw voeten, Heer. Want op die manier weet ik zeker dat ik u behaag, o Heer. Ik wil u dienen, Heer. Ik wil u dienen, Heer. Overal waar ik ben, wil ik u dienen, Heer. Al ga ik door moeilijke tijden, al ga ik door alle soorten beproevingen, ondanks ik geen oplossing zie, wil ik u dienen, Heer. Help mij mezelf vergeten en onderwerpen aan uw voeten, Heer. Want op die manier weet ik zeker dat ik u behaag, o Heer. Help mij te dienen, Heer. Help mij meer te geloven, Heer. Help mij van u te houden, Heer. Help mij voor u te leven, Heer. Help mij Jezus te zoeken, Heer. Help mij te prijzen, Heer. Help mij, Heer. Help mij, o Heer. Help mij, o Heer. Help mij, o Heer. Help mij. Ik wil u dienen, Heer. Ik wil u dienen, Heer. Overal waar ik ben, wil ik u dienen, Heer. U alleen, o Heer. U alleen. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true. With thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true. With thanksgiving, I'll be a living
sanctuary, pure and holy, tried and true. With thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true. With thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Sanctuary for you, sanctuary for Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. It was grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. I was blind, but now I see. Through many dangers, toils and snares that we've already come, 'tis grace that brought us safe so far, and grace will lead us home. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, oh, but now I'm found. I was blind, but now I see. I was blind, but now I
Prachtig lied. We willen vanavond de groeten doen en ook een hele grote shalom willen we sturen naar Romanda Molina in Bonaire. En ook aan Roelta en Shoetmar van Nijt, Claudette Visser krijgt van ons ook de groeten en de zegen. De groeten en de zegen sturen wij ook vanavond aan Eliana Clara en haar hele huis. Speciaal voor jullie hebben we het volgende nummer. Ik hou van u. Uw genade blijft mij dragen, dag aan dag, in de palm van uw hand. Van de morgen tot de avond, als ik weer slapen ga, zing ik steeds van de goedheid van God. Al heel mijn leven bent u trouw, Heer. Al heel mijn leven bent u goed, zo goed. Zolang u adem aan mij geeft, Heer.
prachtig nummer. We willen vanavond ook de groeten sturen aan de familie Soleana. En heel in het bijzonder Cedric en Geralda. We sturen ook de groeten aan de families de Dovale in Monnikendam, Noord-Holland. En we wensen hun allemaal het allerbeste toe en heel veel Gods zegen. En vooral voor jullie, in deze dagen waarin de wereld in vuur staat, is de zegeningen die we ontvangen van de Heer het allerbelangrijkste. Speciaal voor jullie hebben wij het volgende nummer geselecteerd. Waar u verschijnt, wordt alles nieuw, want u bevrijdt en geeft leven. Elke storm verstilt door de klank van uw stem. Alles buigt voor Koning Jezus. U bent de held die voor ons strijdt. U baant de weg van overwinning.
prachtig nummer. Jezus is overwinnaar. En de belofte is, omdat hij overwinnaar is, zijn wij ook overwinnaars. En zelfs meer. In Jezus zijn we meer dan overwinnaars. Ja. Dit is de eerste uitzending van het nieuwe Nederlandstalige programma Hoop en Zegen. Het is vandaag 23 april. En als we op de klok kijken hier in de studio in Utrecht. We zenden uit vanuit Utrecht. Dan zien we dat het inmiddels 13 minuten voor 8 is. Zometeen om 8 uur. We gaan altijd horen halverwege het programma. Rond de klok van 8 is het tijd voor een wekelijkse preek. Ja. Maar zover is het nog niet. We gaan eerst de groeten sturen naar onze mensen in Den Bosch. We sturen de groeten naar Amarelisa Z, Joanne, Daireen, Owen. En ook de kleintjes, die kunnen we niet vergeten. De groeten aan Miliano, Kaden en Shurel. We sturen ook de groeten naar Ronchi en Magali in Bonaire, aan Dairona, Diane, Dairina, in Sempli, Timothy. Ook Danique krijgt ons de groeten van ons. En Varenia en Yuri Yanga. En we wensen jullie allemaal een hele gezegende dag. Want daar in Bonaire is het 6 uur vroeger. De dag is nog jong bij jullie. Ja, een hele gezegende donderdag. En een hele gezegende week. En alle dagen die voor de deur staan, zullen in Gods teken staan. Het volgende lied hebben wij speciaal voor jullie geselecteerd.
prachtig nummer. Het is goed om te vermelden dat dit programma ook net als de andere programma's die wij gedurende de week uitzenden, wordt gekoppeld aan onze internetradio en aan alle andere kanalen waarop wij uitzenden. De gegevens zijn terug te vinden in de show notes van deze livestream. En de livestreams die halen wij niet weg. Die blijven lange tijd tot jullie beschikking. Dus voor degenen die niet op dit moment kunnen meekijken op de livestream blijft beschikbaar voor later op de dag, later op de avond of voor een van de komende dagen. Ja. We hebben een lied uitgekozen en die is speciaal voor Martin Melgers en zijn huis. Het volgende nummer. En terwijl wij Martin en zijn huis heel veel zegen toewensen. Al zou de wegenboom niet meer bloeien en de wijnstok geen druiven meer opleveren. Al zou de economie niet meer bloeien en al mijn inspanningen geen profijt opleveren. Al zouden mijn geliefden en vrienden mij verlaten, de Heere laat mij nooit alleen. Al zou al mijn mooiste plannen mislukken en het lijkt dat ik mijn doelen niet meer kan bereiken, toch zal ik mij verheugen in de Heer en juichen voor de God die mij redt. Toch zal ik mij verheugen in de Heer, alleen en juich alleen die mij redt. Al zouden mijn geliefden en vrienden mij verlaten, de Heere laat mij nooit alleen. Al zou al mijn mooiste plannen mislukken en het lijkt dat ik mijn doelen niet meer kan bereiken, toch zal ik mij verheugen in de Heer en juichen voor de God die mij redt. Toch zal ik mij verheugen in U alleen en juichen voor de God die mij redt. Maakt niet uit wat voor situatie, toch zal ik mij verheugen in de Heer. Come on! Toch zal ik mij verheugen. Ja, ja, ja. Toch zal ik mij verheugen in de Heer. In de Heer. De Heer is mijn kracht. Hij maakt mij lichtvoetig als Hij brengt mij over de bergen. De Heer is mijn kracht. Mijn
we zijn aangeland bij de preek van de week. Als je de Bijbel bij de hand hebt, wil ik je vragen om te gaan naar Psalm 84. Psalm 84, waaruit wij de tekst van vanavond gaan vinden. Open je hart vanavond om het woord van God te ontvangen. Wetende dat het woord nooit van God uitgaat en terugkeert tot hem zonder dat het woord datgene gedaan heeft wat God heeft opgedragen aan zijn woord. Dus open je hart om het woord van God vanavond te ontvangen. En vanavond wil ik met je delen over een dal van balsemstruiken. Laten we onze tekst van vanavond lezen. En die vinden wij in Psalm 84, vers 5 tot en met 8. En Gods woord zegt, dat het vanavond tot ons komt, zegt: gelukkig zijn de mensen die heel dicht bij u leven. Zij zingen lofliederen voor u. Gelukkig zijn de mensen die uw kracht kennen en ervaren. Zij weten hoe zij op uw weg moeten blijven. Wanneer zij in hun leven door een donker dal gaan, ontspringen daar opeens allemaal bronnen. Problemen veranderen in zegeningen. Zij leven door uw kracht en worden altijd door u beschermd. Zij ontmoeten God in Sion, waar hij woont. Psalm 84, vers 5 tot en met 8. Heer, dank u voor uw woord dat tot ons komt vanavond. We vragen nu om alle harten die vandaag op dit moment open zijn om van u te ontvangen, dat al die harten worden geraakt. Wilt u ook diegenen aanraken die hun hart vanavond misschien niet hebben geopend om te ontvangen van u, opdat zij ook hun hart gaan openen om van u te gaan ontvangen. In Jezus' naam. Amen. En amen. In het boek van de Psalmen vinden we enkele psalmen waarvan de auteurs worden genoemd als de zonen van Korach. Ook de psalm waaruit wij zo net een paar versen hebben voorgelezen, worden de auteurs genoemd als de zonen van Korach. In bepaalde Bijbelvertalingen worden ze Korachieten genoemd. Maar wie zijn deze zonen van Korach? Wie is Korach? De zonen van Korach zijn de nakomelingen van Korach en ze staan bekend dat zij de zangers waren in de tempel van de Heer. Ze stammen af, zoals de aanduiding al aangeeft, van Korach. En Korach zelf is een Leviet, een afstammeling van Levi. Ja? Zoals bekend werd de stam van Levi, een van de zonen van Israël, van Jacob, door God uitgekozen als de dienaren in de tabernakel en de latere tempel. Maar als we kijken naar de voorgeschiedenis van deze nakomelingen van Korach, dan is het niet één om naar huis te schrijven. Het is geen geschiedenis om trots op te zijn. Hun voorouders, met Levi en Aaron voorop, kwamen in opstand tegen God en tegen zijn dienaar Mozes. En door de auteur van deze psalmen, waaronder Psalm 84, de zonen van Korach te noemen,
herinnert het schrift ons eraan dat zij afstammen van degenen die in opstand kwamen tegen God en Mozes. En toch ontvangen ze Gods genade. Want ze mogen dienst blijven doen in de tempel. In Gods huis. Maar om daar te komen, zegt onze tekst, moesten ze door een dal van balsem trekken. Probeer het je voor te stellen wat dat is. Het is een dal, het is een omgeving, een woestenij, vol balsemstruiken. Als je er langs loopt, dan steken die stekels in je huid. En dat doet pijn. Het is ook een omgeving, een dal van tranen. Een dal waar eigenlijk spiritueel gezien niks leeft. Het is een dal van schaduwen. Schaduwen van de dood, zoals de auteur van Psalm 23 het noemt. Maar zoals ik al zei, deze zonen van Korach ontvangen Gods genade. Ook al hebben ze een voorgeschiedenis om niet trots op te zijn. Maar zo ook jij en ik, als afstammelingen van Adam en Eva, hebben wij ook niet zo'n fraaie voorgeschiedenis. Adam en Eva hebben gerebelleerd tegen de Schepper en zijn in zonde vervallen. Door hun is de zonde in de wereld gekomen. En die zonde hebben jij en ik geërfd. Daarom moeten wij, jij en ik, soms ook door een dal van tranen, een dal van schaduwen van de dood, een dal vol balsemstruiken die met zijn stekels in ons huid prikken. Het is de plek waar ons hart huilt, waar wij onze afhankelijkheid van God onder ogen moeten zien. Zelfs wanneer wij spijt betuigen en Jezus accepteren, zullen er momenten in het leven zijn dat wij door dit dal moeten trekken. Elk van ons heeft zijn of haar eigen dal van tranen vol balsemstruiken, waar ons hart huilt en uitroept naar Hem, onze Schepper, waar wij snakken naar Zijn aanwezigheid, waar wij verlangen om bij Hem in zijn huis te zijn. Aanwezig zijn op deze plek lijkt hopeloos. En toch is het de plek waar wij Gods genade gaan ervaren. Waar wij onze afhankelijkheid van Hem onder ogen gaan zien en accepteren. Zo ook de zonen van Korach. Onze tekst van vanavond zegt: gelukkig zijn de mensen die uw kracht kennen en ervaren. Zij weten hoe zij op uw weg moeten blijven. De afstammelingen van Korach hebben iets geërfd van hun voorvader. De rebellie tegen God en tegen Mozes wordt erfelijk en wordt steeds in geestelijke zin doorgegeven. Dus die nakomelingen die moesten door zo'n dal vol met balsemstruiken en ze hebben Gods genade ervaren. En daarom kunnen zij blijven dienen in de tempel. In dit dal ontvangen wij niet alleen genade, maar we ontvangen ook zijn kracht. En hij zal daar ook zelf aanwezig zijn. Het verhaal van de afstammelingen, de zonen van Korach, is ook jouw en mijn verhaal. Wij gaan door zo'n dal van balsemstruiken, een dal van tranen, maar
We zijn niet alleen, want God zal daar ook aanwezig zijn. Hij is daar bij jou. En terwijl jij door dat dal trekt, zal Gods geest door jou heen gaan werken. Net zoals hij dat ook gedaan heeft bij die afstammelingen van Korach. Hij gaat door jou heen werken en vormt een bron van levend water die in jou ontspruit. In Johannes 7:38 zegt Jezus, er staat geschreven dat stromen van levend water uit uw binnenste zullen komen als u in mij gelooft. Met andere woorden, daar waar de dood lijkt te heersen, zal leven komen. Daarom zal dit dal van balsemstruiken, deze doodse plek, terwijl jij daar doorheen loopt, door de kracht van de Heilige Geest, die een bron in jou doet ontspruiten van levend water. Daarom zal die plek veranderen, terwijl je daar doorheen loopt, veranderen in een levendige plek. Het levend water dat ons transformeert, zal ook die omgeving, overal waar jij je voet zet, zal hij het veranderen in een oase van leven. Het is zoals onze tekst vanavond zegt, wanneer zij in hun leven door een donker dal gaan, ontspringen daar opeens allemaal bronnen. Wat voor bronnen? Bronnen van leven, bronnen van kracht. En onze tekst zegt verder, problemen veranderen in zegeningen. Ja, je hoort het goed. Al lopend door dit dal zal jouw transformatie een zegen zijn voor de omgeving waarin je je begeeft. En al lopend ontvang je kracht. En uiteindelijk, zoals onze tekst zegt, zul je hem ontmoeten. Onze tekst zegt, zij ontmoeten God in Sion, waar hij woont. De zonen van Korach zijn door dat dal gegaan, maar zijn getransformeerd. Zijn een zegen geworden voor hun omgeving. Hebben kracht ontvangen. En ze ontmoeten God elke dag, wanneer ze dienst doen in de tempel, in Gods huis. Onze tekst van vanavond is een bemoediging voor jou, is een bemoediging voor mij, is een bemoediging voor ons. Het is geïnspireerd door God zelf. God inspireerde de psalmist met woorden van kracht, woorden van hoop, woorden van bemoediging. Het verhaalt over de uiteenstorting van de Heilige Geest. Het is een belofte van jouw persoonlijke Pinksteren die jou verder gaat brengen. Van kracht tot kracht, van glorie tot glorie en van overwinning tot overwinning. En dit alles door de genade Gods. Misschien ga je vanavond, ik ken je situatie niet, maar misschien ga je vanavond door hele moeilijke omstandigheden. Misschien ben je de wanhoop nabij. Misschien ontbeert het je aan kracht. Misschien sta je op het punt om van je geloof af te vallen. Misschien lijkt het vanavond dat in jouw omstandigheden geen oplossingen zijn. Misschien lijkt het alsof je je bevindt in een doodse omgeving. In een kloof of een dal van tranen. Zo mistroostig, zo verlaten, vol prikkende balsemstruiken. Maar de tekst die is opgetekend door deze zonen van Korach, die ook hetzelfde hebben meegemaakt zoals jij nu meemaakt. Nou, het is niet precies 1 op 1, maar de omstandigheden zijn zeer vergelijkbaar. Zij zijn er doorheen gegaan en ze schrijven hun levenservaring.
in deze psalm. Daarom kun je ervan uitgaan dat God in staat is om jouw huidige omstandigheden te veranderen. Zodat je je weer gaat begeven in een omgeving waar leven is. Een omgeving met zegeningen. Een omgeving van voorspoed. De zonen van Korach moesten lopen. En al lopend ging door Gods genade de Heilige Geest aan het werk. En ze liepen. En overal waar ze kwamen merkten ze dat de omgeving begon te bloeien. Er kwam leven. Zoals de psalmist in deze psalm zegt. Wanneer zij in hun leven door een donker dal gaan, ontspringen daar opeens, allemaal bronnen. En de problemen veranderen in zegeningen. En zij, dus ook jij, zij leven door uw kracht en worden altijd door u beschermd. En uiteindelijk komen ze daar. In Gods aanwezigheid. En de psalmist zegt, zij ontmoeten God in Sion, waar hij woont. En de psalmist eindigt de psalm tenslotte met vers 11. Ik ben liever maar heel kort bij u dan jarenlang in een omgeving waar men u niet kent. En de laatste vers uit deze psalm. Daarin schrijft de psalmist: ik heb liever de minste plaats in uw huis dan een ereplaats in een huis waar men met u spot. Heere van de hemelse legers, gelukkig is hij die zijn vertrouwen op u stelt. Vanavond kunt u diegene zijn die zich gelukkig voelt, omdat u uw vertrouwen gesteld hebt op God. Vanavond kunt u degene zijn die, ook al ga je door een donker dal, dat je zult ervaren dat er plotseling allemaal bronnen ontspringen. Dat je gaat ervaren dat wanneer de nood op zijn hoogst is, de problemen gaan veranderen. Dat je gaat merken dat er zegen komt op uw leven. Dat u krachtiger wordt. Dat u gevuld wordt met kracht. U zult merken dat er bescherming is. En u gaat de aanwezigheid van God merken in uw leven. Vanavond, als God jouw hart heeft aangeraakt en vanuit het diepste van je hart wil je een ontmoeting hebben met Jezus Christus. Vanuit het diepste vanuit je hart ben je bereid om een draai van 180 graden te maken. Je keert zonde de rug toe. De slechte gedachten. Jouw slechte karaktereigenschappen. Vanavond, als je die keus wilt maken, nodig ik je uit om een bekeringsgebed met mij te bidden. En deze uitnodiging doe ik ook aan jou uitkomen. Jij die al een keer een ontmoeting hebt gehad met Jezus Christus. Je hebt misschien met hem gewandeld.
bent hem kwijtgeraakt. Door omstandigheden van het leven heb je Jezus de rug toegekeerd. Ben je van je geloof afgevallen. Ben je teruggekeerd naar je oude leven van zonde. Maar vanavond, er zit een medium tussen jou en ik. Maar we zijn verenigd in de geest. Daarom kan ik met overtuiging zeggen dat vanavond Jezus daar aanwezig is waar je bent. Vol genade. En hij strekt zijn hand naar je uit. En hij klopt op de deur van je hart. Jezus is een gentleman. Hij trapt de deur niet binnen om je onder druk te zetten. Nee, hij klopt op de deur van je hart en hij wacht geduldig. Want die deur van je hart kan alleen vanaf de binnenkant worden geopend. En het besluit om de deur wel of niet open te doen, ligt geheel aan jou. En Jezus wacht. Maar op het moment dat je besluit om die deur open te doen, dan zal hij binnenkomen. En dan heb je een ontmoeting met Jezus. Jullie zullen samen een maaltijd hebben. En je zult overwinnen. Als jij degene bent die vanavond je hart en je leven wilt geven aan Jezus, bid met me mee. Zeg mijn woorden na of luister naar mijn woorden vanuit geloof. Laten we zeggen, Heer Jezus, heb genade met mij. En vergeef mij. Voor al die keren dat ik tegen u heb gezondigd. Vergeef mij mijn ongeloof. Maar vanavond neem ik de keus om alle slechte, alle zonde de rug toe te keren en naar u toe te lopen. Ik open mijn hart en ik nodig u uit om in mijn leven en in mijn hart te komen wonen. Reinig mij met uw kostbare bloed. Geef mij een nieuw hart en een nieuwe geest. En vanaf vandaag, vanaf dit moment, erken ik u als mijn Heer en mijn Redder. Leer mij hoe te wandelen en in welke richting ik moet wandelen. Geef mij ook de kracht om vol te houden, opdat ik u kan volgen en me kan houden aan uw vereisten. Amen. Amen. En amen. Als je dit gebed met mij hebt gebeden, dan wil ik je uitnodigen om contact met ons op te nemen. Onderaan op het scherm staan de telefoonnummers waarop wij bereikbaar zijn. We willen graag kennis maken met jou. We willen jou ook informeren over de vervolgstappen die je kunt gaan nemen nu je Jezus hebt aangenomen. En een weg is geopend. Een weg die leidt naar verzoening. En een eeuwig leven. Een nieuw leven.
Jezus Christus. En wij gaan samen met jou die weg op. We gaan niet voor jou lopen, niet achter je lopen, maar we gaan naast jou lopen. Met dezelfde liefde die Jezus Christus ook voor ons heeft gehad. Bedankt dat ik dat u kon bedienen met deze boodschap. En laten we zeggen, tot een volgende keer. Hierna volgt een lied. Tijdens dit lied, als je het gebed nog niet hebt gebeden met mij, dan kun je het alsnog doen. Met je eigen woorden. En als je het gebed hebt gebeden, open verder je hart. Praat met hem. Laat Jezus tot je delen. Heer, ik kom tot u, neem mijn hart, verander mij. Als ik u ontmoet, vind ik rust bij u. Want Heer, ik heb ontdekt dat als ik aan uw voeten ben, trots en twijfel wijken voor de kracht van uw liefde. Houd mij vast, laat uw liefde stromen. Houd mij vast, heel dicht bij u.
Essa aqui tá o programa Comissão Dia Novo com o Senhor. De Jaluna para Viernes, de Jesus para Honor de Merdia, aqui na rádio Comissão Dia Novo com o Senhor. Sintonizanos e recebi boa bendição para meio de cantica não cristã. Mensagem, orações, felicitações, saludos e hope mais. Bom dia, carregar com bendição tá começar aqui na rádio Comissão Dia Novo com o Senhor. Una nueva semana con el Señor. Recibe tu bendición y comienza tu nueva semana con música cristiana, oraciones, testimonios, mensajes bíblicos, saludos y mucho más. Todos los lunes de 7 a 9 de la noche, aquí en Radio Comienza un Día Nuevo. Se mueven los dinteles del cielo cuando yo le canto a mi Dios.
We're talking about a happy day. Oh, happy. Yeah, happy. Yeah, happy. Yeah, happy. Oh, we're talking about a happy day. When Jesus washed me, and then he made me whole. He healed my body. I want everybody to have a happy day. Oh, a happy day. We're talking about a happy day. We're talking about a happy day. Oh, happy. I'm talking about a happy day. We're talking about a happy day. Wow, a happy day. Bring it down now. Oh, yeah. Yeah, yeah. We're talking about a happy day. Ow, ow. Ow, ow. Yeah. Just one more time I say a happy day. Oh, we're talking about a happy day. We're talking about a happy day. Yes, a happy day. We're talking about a happy day. What do you say? A happy day. Prachtig nummer. Oh, happy day. Happy, happy, happy day. We willen vanavond nog even de groeten doen en een woord van zegen toesturen naar Jeanette, Isenia, Irvin en Roelie. Dat God jullie de komende dagen rijkelijk mag zegenen. Ook doen we de groeten en een woord van zegen naar Fabiola Ursulita en tante Celestina. Speciaal voor jullie. Selecteren wij het volgende nummer. I sought the Lord, and He answered me and delivered me from every fear. Those who look on Him are radiant; they'll never be ashamed. They'll never be ashamed. This poor man cried, and the Lord heard me and saved
Prachtig nummer, Psalm 34. Psalm 34 van de Brooklyn Tabernacle Choir. Het volgende nummer is speciaal geselecteerd voor Mimi Carolina. We wensen je een gezegende avond en dat God zich mag manifesteren gedurende de dagen die voor de deur staan. In jouw leven, in het leven van jouw kinderen, kortom de hele familie. Speciaal voor Mimi Carolina, het volgende nummer. Lord bless you and keep you. Make his face
Nou, een blik op de klok hier in de studio leert ons dat het inmiddels 1 minuut voor 9 is. Dat betekent dat we het laatste nummer gaan draaien. En dan nemen we afscheid van elkaar. Maar het feest stopt voor even, maar morgenochtend gaat het feest verder. Morgenochtend om 11 uur Nederlandse tijd ben ik terug bij u met het dagelijkse programma in het Papiaments. Commissaris Dia Nobo Koos Senior. En maandagavond ben ik ook bij u terug met het Spaanstalige programma Una Nueva Semana con el Senior. Voor nu ga ik afscheid van u nemen. Het was voor mij een voorrecht om u vanavond te mogen dienen met dit programma. En ik hoop dat vele harten vanavond geraakt zijn. Want God spreekt tot ons op verschillende manieren. Ook door middel van muziek. En de wekelijkse boodschap die wij in dit programma telkens brengen. Heel veel dank dat u aanwezig was op dit platform. Ik wens ieder een hele fijne avond. En we houden van u. En we gaan zeggen tot morgenochtend. En voor de Nederlandstalige luisteraars tot volgende week donderdag. Want dan zijn we er weer met een nieuwe editie van Hoop en Zegen. Voor nu ga ik zeggen dag. In het Papiamento zeggen ze ayo, ayo, ayo. Tot de volgende keer. U zult altijd voor ons strijden. U hebt steeds uw trouw getoond. Deze waarheid is mijn blijdschap. Heer, u draagt de zegenkroon. U mijn helper en beschermer. U mijn redder en mijn vriend. Uw genade is mijn adem en mijn lied. Waar uw grootheid wordt bezongen, wil ik knielen voor uw troon. Waar u bent verstilt de onrust, want u draagt de zegenkroon. Vul dit huis nu met uw glorie, vul ons hart met heilig vuur. Uw genade is mijn adem en mijn lied. Halleluja, Jezus overwon, Jezus overwon. Halleluja, wij zijn in de wereld overwon. U zult altijd voor ons pleiten. U zocht tot u ons vond. En geen macht kan u bestrijden, want u draagt de zegenkroon. U bent Jezus de Messias, die de wereld redding biedt. Uw genade is mijn adem en mijn lied. Halleluja, Jezus overwon, Jezus overwon. Halleluja,
kruis leek u verslagen, maar u hebt de dood ontroond. Zelfs het graf kon u niet houden, want u draagt